Ja, natuurlijk heel trots en fier dat wij een topclub als Racing Genk uitschakelen en dat wij naar de kwartfinale van de Beker van België gaan. Dat is natuurlijk in de situatie waarin wij zitten met z'n allen in de competitie, maar ook als club zijnde is dat een ongelofelijke opsteker die iedereen die KVO een warm hart toedraagt absoluut kan gebruiken. Ik ga hier ook niet arrogant zijn en zeggen dat wij verdiend verder bekeren. Want natuurlijk was Racing Genk beter aan de bal. In het begin hadden we het heel moeilijk. Maar goed, het plan dat we in gedachten hadden, hebben ze natuurlijk perfect uitgevoerd. Linies kort gehouden, heel stevig verdedigd. De kop ervoor gelegd. En wat Genk niet heeft gedaan, inderdaad hun kansen afgemaakt, hebben wij natuurlijk wel gedaan. De weinige kansen die wij gekregen hebben. Wij zijn heel efficiënt geweest. Maar als je ziet ook weer vandaag de spelers die we dan zo gezegd moeten missen. Dat is bijna een halve ploeg en er komen andere spelers in. Ja, en die geven dan zoveel terug aan de ploeg vandaag. Ja, dan alle credits voor deze overwinning. Ja, nogmaals, we zitten in een zware storm. Als je dit dan op de mat legt met z'n allen en je knokt zo hard en je haalt het resultaat, ja, dan kan je daar alleen maar heel trots op zijn. En, goed, als we dat zondag kunnen herhalen, want zo ben ik dan ook weer. We kijken onmiddellijk verder tegen Beveren thuis. Ja, dan zou ik nog gelukkiger worden. Oké, dank u wel. Goed, zijn er vragen van de pers, alsjeblieft?